Het evangelie van Jezus Christus, zoals Lukas dat beschreven had. Haadstik 21. Hij zegt hoe de rijke mensen haar jeften in de offerkist stwatten. Hij zegt ook hoe een arme widdo daar 2 centen in die. Du zei weer, ik zeg je, die arme widdo had er het meeste van alle jaren in dien. Al die oren ommers hebben wat offeren van haar rijkdom, maar zij had er van haar jarmoed alles in dien wat ze hier om van te libben. Doet gewoon het eroverheen hoe prachtig de tempel wie, met al zijn mooie stenen en wijjeften, zei er komt een tijd dat er van al wat jemme sjogge geen steen op de oren litten wordt. Het gaat alle jaar in puin. Toen vregen ze hem, master, wanneer zal dat wezen? En hok teken kunnen we onschen dat het begint. Hij zei, denk erom, dat jemme net op het doel rijdt. Er zullen heel wat komen die onder mijn naam zeggen, ik ben het, en de tijd is komen. Ren sokken net achternij. Rijd je net van de wijze uit jemme jaren van oorlogen en revoluties, want dat moet eerst alle jaren komen. Maar daarom is de eind ervoor nog net. Du zei het je harren, volk zult je volk steen en koninkrijk je koninkrijk. Er zullen zware eerskokken wezen en pest en hongersnood, nou jere dan dere. Wonderbaarlijke dingen zullen er barren. Aan de lucht komen grote tekens. Maar eer dat alles safier is, zullen ze jemme aanpakken en vervolgen. Ze zullen jemme oorleveren aan de synagogen, achter het slot zetten en jemme opbrengen voor koningen en stadhouders, omdat jemme mij volgen. Dan wordt het getuigen van jemme. Denk erom dat jem net in voor jem verdediging tarriede, want ik zal jemme worden in de moeilijaan, en wie ziet dat geen een van jemme tjenstanders tjen opwoeksen is, en ik maar wat tjen inbrengen kan. Ja, jemme zullen uitleveren worden door jem eigen aden, broeren en zusters, familie en vrienden. Gewoon van jemme zullen ze deeltje, en elke een zal jemme haatje om mijn namen. Maar net een heer van een holle zul jemme dat toch kwijtrijden. Toch uit te houden, winnen jemme jem leven. Als jemme om hele Jeruzalem heen een leger sjogge, reken je er dan maar op dat de verwoesting van de stad nigh aan is. Dan moeten de lui in Judea ontwijkziekje het berglaan in. Die in de stad binnen moeten beziekje om eruit te komen. Die boeten uit te houden, moeten de stad net ingaan, want dagen van wraak zullen het wezen, als alles uitkomt wat in de schrift stiert. Eer mevrouw die in die dagen in verwachting binnen, of een ben aan het borst hebben, want grote neid zal er over het land komen, en dit volk zal Gods grimme vielen. Gewoon zullen vallen terug het scherpe zwart, oren als kriegsgevangenen wijvierd worden, naar de landen van alle volken. Jeruzalem zal terug de heidens vertrapen worden, want de tijd van de heidens ek om is. Er zullen vreemde dingen baren met de zinnen, de mannen en de sterren. Op aarde zullen de volken in grote nood zitten en net weten hoe ze ontkomen moeten aan de bolderende en schommende zee. De mensen zullen het besteren van angst en spanning om wat er door de wraak komen zal, want het sterrenleger zal in ûntrou rijden. Dan zullen ze de Minskesoan kommen zien op een wolk met grote macht en majesteit. Wanneer dat alle jaren begint, kom dan overeen en stek de holle op, want jemme verlossing is nigh aan. Hij vertelde haar een gelijkenis. Sjogres naar de figebeam en alle orenbjemmen. Zo gauw jemme die uitrennen sjoggen, weten jemme uit jemzelfs dat het haar simmer is. Zo moeten jemme ek weten, als jemme die dingen barre sjoggen, dan is Gods rijk nigh aan. Ja, ik zeg jemme, de meesten van nou zullen dat alle jaren nog belibben. Hemel en aarde zullen voorbijgaan, maar mijn woorden zullen net voorbijgaan. Pas op dat je net in een soes rijdt terug een los libben, dronkenschap en de zwaargen om het bestaan. En dat die dag je me net oor het mat komt. Want als een net zal die dag vallen oor alle jaren, werd ze op aarde ek wijnen. Wees dan ek altijd wach en bid dat je me de kracht hebben mij om te ontkomen aan al wat er wankt.
en te bestaan voor de Minskesoan. Dijs juger onderjocht in de tempel, jongens gingen de stad uit en overnachten dan op de berg die de Oliveberch neemt wordt. Morgens betiert kwam al het volk dan bij hem in de tempel, om hem te jaren. Haadstik 22. Het feest van het ûntrou, dat peaskemiel, kwam nader aan. De hegepriesters en de wetleraars, bang als ze wienen voor het volk, zochten naar een middel om hem uit de wei te krijgen. Doe voerde Satan in Judas, die het Iskariot neemt waard, een van de 12. Hij stapte naar de hegepriester en de commandanten van de tempelwacht en lei mij haren oer, hoe er hem aan haren oer leveren zou. Die wienen daar wel mij innomen en zijn hem jilta. Hij ging erop in en zag uit naar een gadelijke gelegenheid om hem zonder opschoor aan haren oer te leveren. Toen kwam de dag van het ûntrou, de dag dat het peaskelaam slachten worden moest. Jezus stuurde Petrus en Johannes erop uit met de woorden, geen jemme vooruit en maak je alles reef voor uw peaskemiel. Ja, zeiden ze hem, waar wil jou dat we het reemaatje? Hij antwoordde, als jemme de stad ingene, zul jemme een man te meten komen met een kroeg water. Geen met hem het huis in dat hij ingeet. Tjen de eigenaar van dat huis moet jemme zeggen, de master vraagt, waar is de cel dat ik met mijn leerlingen het peaskemiel eten kan? Hij zal jemme dan een grote boppecel wezen die te dat daar inrichten is. Daar moet jemme alles klaarzetten. Ja, gangen op stap, voelen alles zat er het zijn hier en maken het peaskemiel klaar. Doet het tijd weer, gangen mij de apostels aan tafel. Hij zei zijn harren, ik heb daar mij langs naar uitschoen om van mijn leien dit peaskemiel met jemme te eten. Want ik zeg jemme, ik zal het net weer eten, want het zijn bekroning krijgen had in Gods koninkrijk. Toen nam er een beker, danke, en zei, neem deze beker, laat hem onder jemme omgaan en drink daar alle jaren uit. Want ik zeg jemme, van nou aan zal ik net meer drinken van wat de winstok jouwt, want Gods rijk kommen is. Toen nam er breed, danke, breek het in stukken en joeg het harren met de woorden, dit is mijn lichaam, dat voor jemme joen wordt. Doch het altieten met ta aandenken. Zo nam er na het miel ek de beker en zei, deze beker is het nieuwe verbond troch het bloed dat voor jemme uitstwart wordt. Maar joch, de hand van de man die mij verredt, leidt je mij minus op de tafel. Wis, de Minskesoan giet heen zat het beschikt is, maar ongelukkig de man troch water verred wordt. Toen kregen ze mij een warstriederaasjes over de vraag, waarvan harren het dan wezen zou, die dat in zin hier. Ze rekken ek mij een war aan het zieren over de vraag, waarvan harren als de foarnaamste hielde koe. Du zei het je harren, bij oore volken binnen de koningen heer oer haar lieu. Die bij harren de macht hebben, lieten haar zelfs volksvrouwen nemen. Maar zo moet het bij jemme net. Nee, de foarnaamste onder jemme moet hem houden en dragen als weer de jongste. En de leider als een die het tjennet. Ommers waar is de foarnaamste die het aanzit of die het betjennet? Die het aanzit, net weer. Maar ik ben in jemme vermidden als een die het betjennet. Jemme binnen het die mij altijd trouw blijven binnen als het er voor mij slim op aankwam. Daarom maak ik van mijn kant jemme de koninklijke macht daar, liek als mijn Heit dat mij te maken had. Dan kunnen jemme eten en drinken bij mijn tafel in mijn koninkrijk en op tronen zitten als rechters over de 12 stammen van Israël. Simon, denk daarom, de Satan had jem opeerske om jemme te ziljen als weet. Maar ik heb voor die bidden, dat die leeuwen hem net bejaan mij. En bis de zelfs daar een keer komen, wees dan een stiepe voor die broeren. Maar heer, zei Petrus tegen hem, ik ben rei om mij jou te gaan, want in gevangenis en der. Jezus antwoordde, ik zeg die Petrus, eer dat de Juane vannacht krijgt, zulst du 3 keer zijn hebben, dat mij net kenste.
Hij zei action harren, doet ik je me uitstuurd haf zonder jiltpong, reissek en sandalen, have jem doe soms van het een of oor te min gaan? Ze zeiden nee, helemaal net. Du zeiertjen harren, maar nou is het oors. Wat een Ponge mij jild had, moet hij meenemen en de reissek ek. Wat geen swurd had, moet zijn mantel verkeepje en daar een swurd voor aantuigen. Want ik zeg je, aan mij moet weer maken worden wat de schrift zegt. En hier is bij de misdiedigers rekenen. Wat over mij beschikt is, krijgt ommers zijn ein. Zo heer, zeiden ze, hier binnen 2 swurden. Maar hij zei zijn harren, ze kent wel ta. Hij ging de stad uit naar de Oliveberch, zat er wend weer. De leerlingen gongen mee. Doet er daar komen weer, zei er zijn harren, bid dat je me net in gevaar van zonde rijdt. Hij ging een voer heen verderop, lieke nog zo vier als men een steen smieten kan. Daar voelde er op een knibbels en bidde. Heit, als het jou beleeft, bespaar je mij deze beker. Maar net wat ik wil, moet barren, maar wat jou willen. Doe verschijnde hem een engel uit de hemel, die hem sterke. En in uiterste benauwdheid bidde er mij nog meer inmoed. Zijn zwet voel als druppen bloed op een grond. Na het bidden ging er rein, en doet er bij de leerlingen kwam, zeggen dat ze van verdriet in een sleep vallen ween. Hij zei zijn harren, hoe kunnen je me nou slepen? Kom rein en bid toch dat je me net in gevaar van zonde rijdt. Meter dat zei, weer al een macht volk, en een van de 12, de man die Judas heet, roen voorop. Die kwam op Jezus toe en joeg hem een tuut. Maar Jezus zei tegen hem, Judas, wilst du de Minskesoan verreden met een tuut? Doet zijn meestanders zeggen wat het op dat gang, zeiden ze, Heer, zullen wij daarmee het swurd op inslaan? Een van hen houwde al op een feind van de hegepriester in en sloeg hem het rechter eer aan. Maar Jezus kwam tussen beiden en zei, zo kan het wel ta. Hij rekte het eer aan en maakte de man weer beter. Toen zei Jezus tegen de hegepriesters, commandanten van de tempelwacht en artsen die op hem aankomen ween, als tjena rover binnen je me daarop uitgaan, met swurden en stokken, die aan die wie ik bij je in de tempel, en doe hebben je me geen haan naar wie uitstutsen. Maar dit is je me oren, dit is de macht van de duisternis. Ze grepen hem, namen hem mee en brachten hem in het huis van de hegepriester. Petrus volgde haar op een distantie. Doet ze midden in het voorhof een vuur aanzet heen en daaromheen zitten gaan ween, ziet Petrus tussen haar in. Bij het licht van het vuur zag een tjenstvampje hem daar zitten. Ze nam hem scherp op en zei, die daar wie ik bij hem. Petrus ontstreed het haar en zei, mens, ik ken hem net. Even later was de Noorden in hem gewaar en zei, jo binnen ik een van harren. Maar Petrus zei, man, ik net. Zo wat een oren uitheert, wie er weer een die het stief en strak uithaalde, wis en wrichtig, deze man wie ik bij hem. Het is ommers een Galileër. Petrus zei likwijls, man, ik weet net waar je het oor hebben. En in een, meter dat zei, kraaide daar een guanne. Toen keerde de Heer naar hem om en zag Petrus aan. En Petrus kwam het in zin, hoe de Heertje hem zijn hier, eer dat de guanne vannacht kraait, zoals de 3 keer zijn hebben, dat du mij net kennste. Toen roen Petrus eruit en begon bitter te schreeuwen. De mannen die te wachten hingen bij Jezus stutsen hem de gek aan. Ze dienen hem een doek omholen, sloegen hem en vregen, Cisrus profeet, waar is het die slijn had? En nog volle meer schandelijk praat sloegen ze dertjen hem uit. Doet het die worden wie, kwamen de artsen van het volk, de hegepriesters en de wetleraars bijeenwaar en lieten hem in haar geerkomsten brengen. Ze zeiden, als jou de Christus binnen, sis het dus dan. Hij zei tegen hen, als ik het jem sis, leeuwen je me mij dochs net. En als ik vragen doch, jouwe je mij dochs geen antwoord. Maar van nou aan zal de Minskesoan zitten aan de rechterhand van de Almachtige God.
Toen zeiden ze alle keren, Jo binne dus de Zoon van God. En hij antwoordde, zat je hem zeggen, dat ben ik. En ja zeiden, waarvoor zouden wij dan nog meer bewijs hebben moeten? We hebben het nou om onszelf uit zijn eigen moeilijkheid. Haadstik 23. Toen gingen ze alle keer tegelijk overeen en brachten hem naar Pilatus toe. Daar begonnen ze aanklachten tegen hem in te brengen en zeiden, het is juist duidelijk geworden dat deze man ons volk in onstuur brengt. Dat het er in gaat als ze de keizer belasting betalen en zegt dat er de Christus is, de koning. Toen vroeg Pilatus hem, ben jou de koning van de Joden? Jezus antwoordde, ja, het is, zat jou zeggen. Pilatus zei toen tegen de hegepriesters en het volk, schuld kan ik in deze man net vinden. Maar ze dienen geen lichten en zeiden, hij stokelt het volk op met zijn gepreek, het hele Joodse land terug. Dat is al in Galilea begonnen en begint hier nou ook al. Doet Pilatus dat jette, vreeg er of de man in Galilea weer. En ze gauw ter vernam dat er uit Herodes zijn geruchtigheid kwam, stuurde er hem naar Herodes toe. Die wie in die dagen ook in Jeruzalem. Herodes weer tegenbleed dat er Jezus nou zag. Hij hier zoveel oor hem jet, dat hij zag er al lang naar uit om hem rust te treffen, en nou hopen er zelfs te zijn dat er een wonder deed. Hij deed hem gans vragen, maar Jezus joeg hem geen antwoord. De hegepriesters en wetleraars stien daarbij en brachten de ene volle aanklacht naar de oren tegen hem in. Herodes en zijn liefwacht hunden hem en stutsen hem de gek aan. Hij deed hem een blinkend witte mantel om en stuurde hem zo weer naar Pilatus. Die days waren Herodes en Pilatus vrienden. Verteerd konden ze min maaien war. Pilatus raap de hegepriesters, de leiders en het volk bijeen war en zei tegen hen, Jimme hebben die man bij mij gebracht, omdat er het volk in opstaan brengen zou. Nou heb ik hem in jimme bijwezen voor het verhoor gaan en niet vonden dat hem schuldig meidje zou aan wat jem tegen hem inbrengen. Herodes liet hem in, want die had hem weer naar u gestuurd. Nee, hij had niet dien dat er de ding om vertjent. Dat ik zullen mij een aanstraffing vrijlaten. Maar door razen ze mijn man en macht, voort mij hem, liet Barabbas vrij. Barabbas wie een man die het oppakt weer vanwege rebellie in de stad en moord. Omdat Pilatus Jezus vrijlaten wou, begon er haar op een nijd te spreken. Maar ja, rapen dat je in. On het kruis mij hem. Voor de tweede keer bezocht Pilatus het en zei tegen haar, wat had er dan voor verkeers in? Ik heb niet gevonden dat er de deur om vertjent. Dat ik zal hem een aanstraffing aan en dan vrijlaten. Maar mij loert gerop, stien ze erop aan, ja, eisken ze dat er kruisigen worden zou. En mij haar geschreeuw wonnen ze het. Pilatus die de uitspraak dat aan haar eerst voldien worden moest. De man dat ze sa omrapen, liet er vrij als ziet die vast voor rebellie en moord. Maar Jezus leverde er oor aan haar wil. Doet ze hem voortbrachten, hadden ze Simon aan, een man van Cyrene die van het land kwam. Ze lijnen hem het kruis op om het achter Jezus aan te dragen. Een grote kloft meisken volgen Jezus, ek gans vrouwen die haarzelf sloegen en om hem schreeuwden. Jezus keerde hem naar haar toe en zei, vrouwen van Jeruzalem, schreeuw net om mij, schreeuw liever om jemzelfs en om jem ben. Want denk erom, er komen dagen dat ze zeggen zullen, lokkig de onvruchtbare vrouwen die het nooit ben gaan hebben en nooit in het borst doen. In die dagen zullen ze dat komen, tjen de bergen te zeggen vol op is del, en tjen de hechten bedobje is. Ommers, als ze dit dagen mij het grene houdt, hoe moet het dan mij het derde komen? Ze brachten ook nog 2 oren, 2 misdiedigers, voort om mij hem de deerstraf te ondergaan. Doet ze op het plak komen wien dat holle kruinjet, sloegen ze hem daar aan het kruis en ook de beide misdiedigers, de ene rechts, de andere links. En Jezus bidde, Heit, voor jou het hadden, want ze weten net wat ze doen.
ja verlotten zijn klein onder den war. De meesten steen de biete sjen, maar haar voormannen laken hem uit en zeiden, oren had te redden, let hem nou hemzelf redden, als dan de Christus van God is, de uitkadde. Ook de soldaten stutsen hem de gek aan, gangen naar hem ta met zure wien en zeiden, als jou de koning van de Joden binnen, red dan jouzelfs. Boppe zijn holle wie ek een opschrift, dit is de koning van de Joden. Een van de beide misdiedigers die het aan het kruis hongen, zei smulks tegen hem, binnen jou de Christus net, red jouzelfs en us erbij. Maar de oren strafte hem aan met de woorden, jou stoot dan nog niet om God, wil stoot doch hetzelfde vonnis ondergiesten? En wij maar jocht en reden, want wie krijgen wat wij verdienen hebben. Maar hij had niet geen verkeerds dien. Hij zei ik, Jezus, denk om mij, als jou in jouw koninkrijk komen binnen. En Jezus zei tegen hem, weer, ik zeg jou, Jood zullen jou met mij in het paradies wezen. Het wie als ze wat midden op het dag doet het zuster waard het hele land oor aan 3 uur ta. De zinnen joeg geen lucht meer. Het varkleed van de timpel squadde midden terug. En Jezus raap luid, Heit, in jouw handen betrouw ik mijn geest. Nee, die woorden storer. Doet de officier zeggen wat hem aanspelen hier, verheerlijk God en zei, er is geen mis op, die man wie goed. En alle lui die er op tas het wienen om te sjen, sloegen haar zelfs voor het borst, doet ze schoen heen wat hem aanspelen hier, en gangen zo weer naar huis. Al zijn kunde stier van vieren naar te sjen, ek de vrouw die mij hem uit Galilea kommen wienen. Toen kwam er een lid van de hegerie, Jozef bij name. Hij wie een goed en rechtvaardig man. En hij had daarom echt net eens west mij opzet en dwaan van de orde rietsleden. Hij kwam uit Arimathea, een Joodse stad, en hij verwachtte Gods rijk. Die man dan ging naar Pilatus ta en vregen om Jezus zijn lichaam. Doet er het van het kruis nomen hier, bewollen er het in linnen en lei het in een graaf, dat in een rots uithoud weer en dat nog geen een in begroeven west hier. Het wie tarriedingsdag en haste aan de Sabbat ta. De vrouw die mij hem uit Galilea komen winnen, gangen mij. Ze zagen het graaf en hoe zijn lichaam erin delijn waard. Doet ze waarom winnen, maakten ze zwierrokige kruiden en salve kleer. Wel hadden ze op een Sabbat rest, zat de wet het vastschreeuwt. Haadstik 24. Maar de eerste dags van de week gingen ze ieren betiert naar het graaf, met de zwietrokige kruiden die ze kleermaken heen bij haar. Ze zeggen dat de steen al voor het graaf wegrollen wie. Ze gingen erin, maar het lichaam van de Heere Jezus vonden ze net. Ze wisten net wat ze eraan heen. Ineens steen de 2 mannen in blinkend witte kleding bij haar. Ze waren tegengekeld en sloegen de eigen vaardel, maar die 2 zeiden tegen haar, wat zie je jemme, de libbene bij de deuren? Hij is je net, hij is verreest. Denk aan wat er jemme zijn had, doet er nog in Galilea weer. Hij had zijn dat de Minskesoan oorleveren worden moest in de handen van de zonders, dat er kruisigen worden zou, maar de 3e dags verrezen. Toen kwamen die woorden van hem haar weer in zin. En doet ze van het graaf waarom wienen, vertelden ze al die dingen aan de alve en alle oren. Het wien Maria van Magdala, Johanna en Maria de mem van Jacobus. Ook de andere vrouwen die bij haar wienen, vertelden de apostels hetzelfde verhaal. Maar die lieken dat heel wezen praten en ze wonen haar net leeuwen. Maar Petrus ging oorheen en roen het naar het graf ta. Hij boegde hem voorover en zag de winsels en was neer. Toen ging er voort, verwonderen over wat er bad weer. Maar, wat wordt geval? Diezelfde dags wien 2 van zijn vrienden onderwijs naar een dorp dat goed 10 kilometer van Jeruzalem aflei en Emmaus heet. Ze hingen net te jaren over alles wat er vervallen weer. Wil ze in haar peteer alles nog eens nagangen, kwam Jezus zelfs erbij en roen mij haar op. Maar het waard haar eigen ontkeerd om hem waarom te kennen. Hij zei tegen haar, waar hebben je me te jaren zo druk over onderwijs?
Mismoedig blijven ze staan. Toen zei de ene, Cleopas in hem, ben jou dan de enigste die vreemd is in Jeruzalem, dat jou net witte wat hem daar de laatste dagen afspelen had? Hij vreeg haar, wat dan? Toen zijn ze in hem, nou, dat mij Jezus van Nazareth. Hij wie een profeet, machtig mij wut en diet in de eigen van God en van het hele volk. En hoe de hegepriesters en uw leiders hem uitleveren hebben tot de deerstraf en hem aan het kruis slaan hebben. En we dachten vast dat hij het wie die komen zou om Israël vrij te maken. Maar mij dat al is het juist al de tredde dag, zo'n die dingen bad binnen. Boppen dat hebben enkele vrouwen uit ons vermidden, ons van de wijze bracht. Ze wien van de man betiert naar het graf gaan en doet ze zijn lichaam net vinden konden, binnen ze rondkomen met een verhaal dat ze een verschijning van engels schoon heen, die zijn dat er libbet. Toen hebben gewoon van uzen weer naar het graf daar west. Ze troffen alles aan, zat de vrouwen zijn heen, maar hemzelfs zeggen ze net. Toen zei Jezus tegen haar, o jemme, onverstanden, te sluw om te vertrouwen op alles wat de profeten zijn hebben. Moest de Christus dan net terug dit lijn hinnen om in zijn heerlijkheid te komen? Toen begon er bij Mozes, gang alle profeten bij langs en joeg haar een uitles van alles wat in de schriften op hem sloeg. Willens wien ze komen bij het dorp dat ze hinnen zoen, en Jezus die als zoeder verderop. Maar ze hadden hem tjen en zeiden, blijf bij ons, het rent al naar de joen, de dag is om. En hij ging mij in een huis en bleef bij haren. En doet er mij haren bij de tafel ziet, nam er het breed, tanken, breek het in stukken en joeg het haren. Toen gingen haar de eigen iepen en ze konden hem waarom. En tegelijk wat er wij voor haar eigen. Toen zijn ze tjen waar, stie us het net in de brand, doet er onderwijs zat je us praten en us de schriften uitlei. Mij joegen ze haar oorijn en gingen waarom naar Jeruzalem. Ze troffen de olve en haar meestanders bien waar. Die rapen, de Heer is verreest, het is zo, Simon had hem schoen. En toen vertelden zij ik wat haar onderwijs overkomen weer en hoe ze hem waarom kent heen aan het breken van het breed. Ja, wie dan nog net over uitpraat, of daar stie Jezus zelfs midden tussen haar in. Hij zei, vrede jemme. Kjel en bang als ze waren, meenden ze dat ze een geest zagen. Maar hij zei tegen haar, waarom ben jemme zo van de wijze en komt er twijfel bij jemme op? Zoek mijn handen en mijn voeten, ik ben het zelfs. Betaast me maar en neem me goed op. Een geest had geen vlees en been, like als jemme zorgen dat ik heb. En wilst er dat zij, leert er haar zijn handen en voeten zien. Doet ze het likwijls van blijdschap en verbazing nog net leeuwen kunnen, zei het tegen haar, hebben jemme hier wat te eten? Ze joegen hem een stuk brette vis en hij nam het aan en eet het voor haar eigen op. Toen zei het tegen haar, met deze eigenste woorden heb ik het jemme zijn, doet ik nog bij jemme weer. Alles wat om mij beschreven staat in de wet van Mozes, in de profeten en in de psalmen, moet uitkomen. Toen bracht er haar een inzicht bij om de schriften te verstaan. Hij zei tegen haar, daar staat echt dat de Christus lijden moet en de tredde dag tussen de deren wij verrezen. En dat in zijn naam aan alle volken, te beginnen in Jeruzalem, verkondigen worden moet dat ze haar bekeren en dat haar zonden verjoen worden. Jemme hebben het alle jaren meemaken. Zo, ik stuur jemme wat mijn Heit te zijn had. Blijf daarom in de stad, want jemme tarist binnen, met kracht van boppen. Hij bracht haar de stad uit en bij Betanië. Toen stiek er de handen omheen en zegene haar. En wilst er haar zegene, gang er bij haar wij. Ja, wien voor hem op de knibbels vallen en gangen doe in grote blijdschap waarom naar Jeruzalem. En ze wienen aan één wij in het tempel om God te verheerlijken.